Het is vandaag Sinterklaas geweest. We hebben een Sinterklaasliedje gezongen. En we hebben gevist in het ijs. En toen hebben we cadeautjes gekregen. En toen ben ik gaan spelen met de cadeautjes op mijn kamer. En toen ging het sneeuwen, heel hard. Een sneeuwstorm, zo hard. En toen zij is heel aardig, zei ik, maar net heus. Dat is niet aardig. Nee. Oh. Ik heb een bankbureau, zo zat ik in het bureau. Nee, die net! Die staat er nog bij mij. Dit heb ik beroofd. Deze 2 euro. Heel knap van mezelf. Dat vind ik wel heel knap van mezelf. En zij heeft nu hoppen. En zij heeft dit. Stel. Oh ja, en ze heeft mij ingesteld, hè.